Voetballen om te voorkomen dat jongeren crimineel worden. Het werkt, zo zien ze in de wijk Bosveld in Den Bosch. 3 jaar lang is daar onderzocht hoe je jongeren het beste op het rechte pad kunt houden. Dit zijn de risicojongeren van de wijk Bosveld. Door middel van sportieve en creatieve projecten proberen jongerenwerkers al 10 jaar lang jongeren uit de criminaliteit te houden. 10 jaar geleden was er in Bosveld heel veel drugsproblematiek. Toen was er echt een probleem hier, omdat kleine jongeren zagen gewoon de spuiten liggen, zagen op de hoek van de straat dat er gedeeld werd en hoe makkelijk en hoe snel er geld gemaakt werd. Nu verleiden coaches zoals Reggae de jongens om op het juiste pad te blijven. Waar is je shirt? Nee, dat was niet de afspraak. Waar is je shirt? Tinker. Discipline is hierbij heel belangrijk. Te laat komen en het verkeerde shirt aan wordt meteen bestraft. Het is wel beter voor ons, want dan weet je de volgende keer dat je niet te laat moet komen. Gewoon goed, we moeten het afleren. Gewoon, we moeten op tijd komen of op tijd afzeggen. Het is niet zomaar even een voetbaluurtje. Nee, doe bewust, het naam zegt het al, West Stars, de sterren van West. Daar wil jij iets mee bereiken. Het is eigenlijk een beetje het Barcelona-verhaal, meer dan een club. En wij willen maar meer dan voetbal geven. Wat leer je allemaal? Respect tegen ouderen en minder snel boos worden. Ja, respect met iedereen, niet alleen met buiten. Gewoon ook al iemand die je niet kent, altijd respect hebben. De jongerenwerkers houden de jongens nauwlettend in de gaten. Ze hebben contact met de ouders, kijken naar het gedrag tegen anderen en signaleren verkeerde verleidingen op tijd. Ja, breed. Sneller, Sally, snel. Duurt te lang, man. Wat juist werkt, en dat blijkt uit het onderzoek, is dat deze jongeren eigenlijk heel erg geraakt worden in hun emotie. En dat ze geraakt worden in hun toekomstdromen. Dat ze weer kunnen dromen en dat ze perspectief zien voor de toekomst als ze zelf daar hard voor werken. Ja, daar ben ik gewoon heel trots op. Dat ik daar een onderdeel van ben. En dat doet eigenlijk wel wat. Dat vind ik wel mooi.